Hi, goedenavond. We zullen dan met som 14 beginnen. En som 14 zegt ABC, dus de driehoek ABC wordt gespiegeld in het punt 0,1. Dat betekent, hij wordt dan tussen 0,1 gespiegeld. Ja, dus vanuit de x-as is hij 0,1. Ja? Oké, wanneer hij zich gaat spiegelen, gaat hij altijd het tegenovergestelde. Dus daarop moet je ook letten. Ja, wanneer we spiegelen, wanneer je voor een spiegel staat, gebeurt dus dat je het tegenovergestelde staat van de spiegel eigenlijk. Oké, om het antwoord te krijgen in een tekening, hebben we enkele translaties nodig. En ik denk dus dat ik eerder al heb uitgelegd wat translatie is. Dit is slechts een herhaling. De translatie wordt zo berekend. De berekening van de punten houdt eigenlijk in, dus de spiegelpunt is 0,1 en 0 staat voor x en 1 staat voor y. Ja? En hoe komen we daarop over de punten? Een momentje hoor. Als we kijken naar de punten, we beginnen met punt A. Ja? Dus punt A zegt, dit is 4,2. Dus de x is 4 en de y is gelijk aan 2. Het tegenovergestelde van 4,2 is dan negatief 4,0. En hoe kom ik op die 0? Door 2 af te trekken met 1 min 1. Ja, dat is de formule. Dus dat je altijd min 1 doet. Ja, dus je trekt eerst af 2 min 1. En daarna de formule is min 1. En dan komen we naar het tegenovergestelde. Dat betekent dus negatief 4 is het tegenovergestelde van 4. Of je zegt ook wel 4 en het tegenovergestelde van 4 is negatief 4. Maar we moeten dan de y berekenen. De y moeten we altijd berekenen. En dat is 2. Het tegenovergestelde van 2 is dan 0. Hoe komen we op 0? Hoe denk je dat? Dan gaan we dat even checken. Door 2 min 1. Min 1 is 0. Ja. Dat betekent dus 2 min de spiegelpunt. Ja, 2 min de spiegelpunt. Want dit is y. Dit is de y-as. 2 min 1. En de normale 1 is 0. Dat betekent dus, het tegenovergestelde is negatief 4, 0. Ja? En het volgende zegt, we gaan nu met punt B werken. Dat is 7,5. Ja? En dat ziet er zo uit. Dus met punt B gaan we dan werken. 7,5. Dit stelt de x-as voor en dit is de y-as. Het tegenovergestelde van 7 is negatief 7. En hoe komen we op dit? Op 5. Door 5 min 1 te doen is gelijk aan 4. Min 1 is 3. Ja? In dit geval is dit het negatieve gedeelte moet negatief 5 worden. Ja? Dus het is gewoon het omgekeerde moet je doen. Dus het tegenovergestelde van 7 is negatief 7. Het tegenovergestelde van 5 is negatief 5 plus 1 wordt 3, negatief 3. Dus dit is gewoon een tip, omdat ik het zo doe. Maar in de berekening moet het negatief 5 zijn. Negatief 5 plus 1 is dan negatief 3. Ja? Dit was gewoon een snelle berekening daarvan. Ja? Dus het antwoord moet dan negatief 3 zijn. Het volgende punt zegt, punt C zegt, x-as is 2 en 5. 2,5. Betekent dus, dit is de x, dit is de y. Tegenovergestelde van 2 is negatief 2. Tegenovergestelde hiervan is 5. Komen we op dan. Negatief 5 plus 1 is dan
negatief 4 plus 1 is negatief 3. Ja? Dat betekent dus punt C zegt, het antwoord is dan negatief 2 om negatief 3. Ja, dus dan is de x-as en daarna de y-as. Dus de punt van C is dan negatief 2,3. Ja, dat was som 14. En het antwoord is dan C. Dat is het goede antwoord. Oké, kijken we naar de volgende tekening. Dit stelt de tekening voor. Ja. Dit is de x-as. Dit noemen we een getallenlijn met de x-as en de y-as. Alles dat naar rechts gaat, wordt opgeteld. Alles dat naar links gaat, wordt afgetrokken of worden de negatieve getallen genoemd. Alles dat boven is, worden de positieve getallen genoemd of gaat positief. Alles dat naar beneden gaat, zijn ook negatieve getallen. Oké, precies net als wat ik had uitgelegd in de vorige som. Om de snijpunten te berekenen. Dus het spiegellijn, dit noemen we de spiegellijn ten opzichte van deze om deze. Oké, men zegt bij een translatie is negatief 4,2 het origineel van negatief 5, negatief 1. Ja? Wat is het beeld van 2,4 bij deze translatie? In dit geval weten we dus dat het origineel negatief 4 is, 2. En dit is de spiegel van negatief 4 waarin negatief 5 wordt om negatief 1. Dat betekent in plaats van net als in deze som dat men hier vraagt. Hier geeft men het spiegelpunt. Hier geeft men het spiegelpunt. En nu moeten we het spiegelpunt gaan berekenen. Ja? Dat bedoelt men dus in deze som. Wat is het beeld van 2,4 bij deze translatie? Dus je moet eerst het spiegelpunt hiervan berekenen. En hoe komen we op het spiegelpunt daarvan? Het spiegelpunt is, we beginnen bij negatief 4. Ja, we beginnen met stap 1. Negatief 4 gaan we dan naar negatief 1. Ja? Oké, goed. En dan gaan we dat nou doen. Dus vanuit negatief 4 gaan we een paar stappen doen. Dus dat betekent, dus dan gaan we dan 1, 2, 3, 4, 5. En dat zijn 5 stappen. Ja? Dan komen we op het punt 1. Gaan we dan terug. Gaan we dan vanuit dit hier zo. Dus 2. Ja toch? We gaan met 2. 2 min 1 is 1, 2. Ja, wordt dan negatief 1. Dat betekent, dus dan gaan we 2 stappen terug. Ik hoop dat dit is begrepen hoor. Dus wat doen we eigenlijk? We gaan die stappen berekenen. Ja, dus dit is 5 stappen naar terug. Ja, dus hier is een negatief 4, maar we moeten 5 stappen weer terug gaan. Dus het wordt opgeteld. Dat betekent dus 1, 2, 3, 4, 5. Dan wordt hij positief 1. Ja? Gaan we vanuit 2 gaan. In plaats van terug gaan we weer naar de andere kant. Gaan we naar de andere kant gaan. Dat betekent, dus in plaats van op te tellen, gaan we nu negatief gaan. Dus wanneer we de y berekenen, gaan we negatief. Ja? En wanneer we de x, dit is de x. En dit is voor de y. Dan weet je, dus dit gaan we naar rechts. Ja? En deze gaan we naar links. Oké.
Dat betekent dus wanneer we dit doen, als we deze punten hebben, negatief 4,2 en negatief 5, negatief 1, dat betekent er is een translatie. En de translatie moeten we kennen. En de translatie wordt dan 1,1. En hoe komen we op 1,1? Door middel van deze negatief 4 te pakken. En optellen wordt 1, 2, 3, 4, 5. Dit wordt positief. En dit, als we dit berekenen, moet hij negatief blijven. Dat betekent dus 1, 2. Het antwoord moet op negatief 1 komen. Dus 1, 2 stappen maken we. Ja? Om negatief 1 te krijgen. Dus het antwoord dan wordt dan 1,1. Goed, de som begrepen en dan gaan we dan zo meteen weer verder. We gaan naar som 16. Som 16 zegt x tot de macht is gelijk aan 16. X tot de macht is 16. Dat betekent hoeveel maal hoeveel is gelijk aan 16. Dat betekent dus we gaan machten doen. Machten betekenen, een voorbeeld hiervan van een macht is, je kan 4 maal 4 doen en is gelijk aan 16. Of je kan ook wel zeggen 4 tot de tweede macht is gelijk aan 16. Ja? Dit is deze som. Dat noemt men machten. En wanneer we de macht gaan berekenen, dus x tot de tweede macht is gelijk aan 16. Dat betekent dus 4 maal 4 is gelijk aan 16. Dat is hier. En dan zegt men, één van deze beweringen zijn gelijk aan dit. Ja, moet gelijk zijn aan dit. Of het is gelijk aan dit, of het is gelijk aan dit. En hoe weten we dat? Door alles te berekenen en te kijken welke correct is. Ja, zo weten we welke hoort bij dit. Dan gaan we dan in. Ik heb voor deze direct gekozen omdat ik het antwoord ken. Maar in dit geval zou je dan elk moment alles op berekenen. Ja, dus dit moet je zelf berekenen, dit moet je zelf berekenen, dit ook en dit ook. Om te weten wat het antwoord is. Maar om heel snel te kijken welk antwoord correct zou moeten zijn, is door dit te berekenen. Negatief 4 maal positief 4 is negatief 16. Zo weten we dus dat het antwoord correct zal zijn. Ja? Als we dit negatief maal negatief is positief, maar deze antwoorden zouden niet correct zijn. Ja? Want dit moet zo zijn. Altijd een plusteken erbij zijn. Oké, als we dan de som gaan berekenen, dus dat is voor de snelle rekening. Ja, als je gaat berekenen, als je kijkt. X maal x is x in het kwadraat, negatief 4 maal 9 met positief 4 is negatief 16. En alle letters blijven voor de is. En dan zou het dan die 16 naar hier komen, dan zou het dan positief worden. Ja, dat is gewoon voor snelle rekening. Als je verder wil berekenen, dan zou je het dan op deze manier doen. X maal x is x in het kwadraat. Of x tot de tweede macht. Plus 4x min 4x. Hoe komen we op dit? Is door negatief 4 maal x te doen, wordt dan positief 4x. Ja? En dan gaan we dan de tweede dingen doen. Negatief 4x maal x wordt negatief 4x. Negatief 4 maal plus 4 is negatief 16. Gaan we dan alles berekenen. X weer aanhalen tot de tweede macht of kwadraat. 4x min 4x wordt 0 min 16. Dus het antwoord komen we op x in het kwadraat of tot de tweede macht. Betekent dus dat deze 16 naar voren komt plus 16. X in het kwadraat is gelijk aan 16. Dat betekent dus 4 maal 4 is gelijk aan 16. 4 tot de tweede macht. En dan zou je dan toch op hetzelfde antwoord komen.
Gaan we naar vraag 17, som 17. Wordt er hier bedoeld met de discriminant? De discriminant moet je uit het hoofd kennen. De vergelijking van de discriminant is D is gelijk aan B in het kwadraat min 4 punt A maal C. Ja? Dit is de discriminant dat je uit het hoofd moet kennen. Hier zegt men de vergelijking is x in het kwadraat min 5x min 3 is gelijk aan 0. Dat betekent dus verder ax tot de tweede macht. Ja? ax plus bx plus c. Ja? Dat betekent dus dat deze volgorde hier gebruikt moet worden. Ja? Dus ax in het kwadraat plus bx plus c is gelijk aan 0. Oké, en hoe gaan we dat berekenen? We gaan kijken dus naar de a wordt vastgesteld op 1 door middel van hier te gebruiken om een 1 te plaatsen. Dus dit moet een 1 worden. Deze a wordt dan 1 x in het kwadraat. Deze b wordt dan vervangen door die 5x. Ja, is deze 5x. We hebben dan c en c is gelijk aan negatief 3. Wat gebeurt er? Hebben we dan in die volgorde geplaatst. Dus a is gelijk aan dit, b is gelijk aan dit en c is gelijk aan dit. Ja? Dan gaan we dan nu de discriminant eruit halen. De discriminant zegt dus dat 5x, dus dat is b in het kwadraat. Dus b is gelijk aan negatief 5x tot de tweede macht min negatief 4 punt 1 punt negatief 3. Dit hebben we uit dit. Ja. Min c. Ja. Is gelijk aan 0. En dan gaan we gewoon optellen. 5 maal 5. Want 5 tot de tweede macht zegt 5 maal 5 is 25. Min 4 maal 1 is negatief 4. Maal negatief 3 wordt positief 12. En dan wordt het dan opgeteld met elkaar. En de discriminant is gelijk aan 37. Dus het antwoord is dan D. Gaan we naar som 18. Som 18 zegt, probeer bij deze sommen de antwoorden te berekenen. Ja, dat is heel belangrijk. Want we gaan hier eigenlijk ontbinden. Ja, dat betekent dus dit is het antwoord en we moeten een som verwerken. Dat noemt men ontbinden in factoren. Om dit te weten, negatief 5x plus 6, gaan we het heel simpel houden. Let op, x in het kwadraat min 5x plus 6 is gelijk aan 0. Dat betekent, hoeveel kan je hieruit halen om 6 te maken? Ten eerste is het 2 en 3. Ja toch? En het is gelijk aan 6. Deze 2 en die 3 moet je weer kunnen gebruiken om negatief 5 te hebben. En dat is dan die negatief 2 min die negatief 3 om negatief 5 te krijgen. Dus 2 keren moet je het kunnen gebruiken om 2 verschillende antwoorden te krijgen. Dat betekent dus x in het kwadraat is gelijk aan negatief 5x plus 6. Dat betekent dus 2 maal 3 maakt 6. En negatief 2 min 3 is gelijk aan negatief 5. Dus, hoe komen we op het antwoord? Dus x in het kwadraat is x maal x. Waarom zeggen we dat? Als we deze berekenen, x maal x wordt x, maar 1 plus 1 wordt 2. Dus het wordt x in het kwadraat. Oké, om het verder te verwerken, omdat we dit hebben, kunnen we dan de ontbinding doen. Dus x is hier en deze x is hier. Ja? En dan gaan we dan deze negatieve cijfers erin verwerken. Dit wordt dan negatief 2 min 3 is gelijk aan 0. Dat betekent dus als je dit weer gaat berekenen, moet hij op het antwoord hiervan komen. Ja? Dus wat gebeurt er? Wordt dan x maal x is x in het kwadraat. Negatief 2
maal x. Ja, negatief 2 maal x wordt negatief 2x. En x maal x is x in het kwadraat. En x maal negatief 3x wordt negatief 3x. Plus negatief 2x wordt negatief 5x. Ja? En als je deze twee vermenigvuldigt met elkaar, negatief 2 maal negatief 3 wordt dan positief 6. En dat is ook gelijk aan 0. De volgende som zegt, som 19. De oplossingsverzameling van x maal x min 2 is gelijk aan 3. Dan gaan we dit, in plaats van ontbinden van factoren, gaan we nu ze uit elkaar halen om de som te berekenen. En dat betekent dus, in plaats van de som te gaan berekenen, gaan we dan substitueren. Op het moment dat men zegt de oplossingsverzameling van een functie, zullen er altijd twee antwoorden vaak voorkomen. Ja? Dat is heel belangrijk. Dan zijn deze twee al niet te gebruiken. Ja? Ze worden dan niet gebruikt. Maar of het is dit antwoord of het is dit antwoord. Maar hoe weten we dus welke antwoorden om te gebruiken? Gaan we dan negatief 1 min 3 gebruiken en 3 gebruiken om hierin te plaatsen. Ja? Dit is enkel om enkel. Dus als we zeggen dus negatief 1 x2, toch? X tot de tweede macht, want x maal x is gelijk aan x tot de tweede macht. X maal negatief 2 wordt negatief 2x is gelijk aan 3. Ja? En dan gaan we nou die som in, dus deze cijfers gaan we substitueren. En hoe doen we dat? Dus dan die 1 gaan we hierin plaatsen, in dit. Dus dan negatief 1 tot de tweede macht min negatief 2 maal 1 is dan negatief 1 is 1 min 2. Ja toch? Negatief 1. Ja, negatief 1 maal 1 is positief 1 min negatief 2 maal 1 is negatief 2 en is gelijk aan 3. Ja? Oké, dus dat betekent, dus dit antwoord, klopt het met dit? Of zeg je van nee, 3 maal, dus deze 3 maal 3 is 9, 9 min 6 is 3. Dan klopt dit ook toch? Dus dat betekent dus de 3 fungeert. Fungeert 5. Je moet dan kijken als 5 fungeert. Als we 5 maal 5 doen is 25. Negatief 2 maal 5 is 10. 25 min 10 kan niet. Dus deze vervalt dan. Kunnen we dan niet gebruiken. Dus het antwoord is dan dit. Ja? Oké, goed. Gaan we naar som 20. Dan ga ik even afronden. X in het kwadraat min 4x is gelijk aan 6. Dat betekent, we gaan weer ontbinden in factoren. Ja? We gaan dit maken tot de som. X in het kwadraat min 4x is gelijk aan 6. Ja. Dat betekent, hoe komen we aan dit antwoord? Door x maal x te doen, uit elkaar te halen. X maal x is uit elkaar halen. Min 2. Want min 2 maal min 2 is gelijk aan 4x. Ja. En dit is gelijk aan, hier zou die 6 voor moeten komen. Maar dus deze som is al uitgewerkt. Hier zou de 6 moeten voorkomen. Dan zou het zo zijn. Dus dan x maal x is x in het kwadraat. Ja, x tot de tweede macht. Dus x maal x is x tot het kwadraat. Min negatief 2. Ja toch? Dit maal dit heb ik al gedaan. En dit maal dit wordt negatief 2x. Wanneer we dat hebben gedaan is dan, gaan we dan verder. Negatief 2
maal x wordt dan negatief 2x, negatief 2 min 2, maal 2 is positief 4. En dan gaan we ze dan optellen door middel van dit te doen. X in het kwadraat min 4x, want positief min positief wordt negatief 4x. Ja, en deze 4 blijft. Ja, en dan zou dan die 6 hier voorkomen. Maar wat gebeurt er? Die 6 dat hier overblijft. Deze 6 gaat naar hier komen, want hij was al positief. Ja, hij komt gewoon erbij. Dus hij wordt dan 10. Ja, hij wordt dan negatief 10. En dan komt hij naar hier voren. Ja, en dan zouden we hem te aftrekken. Dan wordt hij dan, dus negatief 10 zou hij dan worden. Ja, en wanneer dat gebeurt, hebben we dan x tot de tweede macht min 4x is gelijk aan 10. Ja, en hoe komen we op het antwoord? Door x in het kwadraat min 4x. 10 min 4 is gelijk aan 6. Ja, dus dit antwoord komt conform met dit overeen. Ja, dus dat is het antwoord. Het antwoord is D.